We zijn aangekomen in Dampus en we gaan vandaag beginnen aan de Annapurna Base Camp. Dat is een prachtige beginpunt. Half 7 ochtends, we gaan er weer voor. Wat een uitzicht. Deel 1 van dag 2 van nu in Chomrong. Heel veel trappen geklommen. Uiteindelijk willen we daarheen vandaag. Dag 3, 5 uur 's ochtends. We zijn nu in Durali, 3200 meter hoogte. En morgen gaan we proberen naar het Annapurna Basecamp te komen. Eerst moet ik weer wachten, want door de zon gaat sneeuw smelten en er is een grote kans op lawines. Dus we zitten nou hier zo en morgen trekken we verder. We hebben vanochtend de Annapurna Basecamp geklommen, 's ochtends vroeg. En we zouden morgenochtend terug gaan naar Durali. Maar het weer is nog omgeslagen, zoals te zien. Nu 10 uur 's ochtends, uitgeslapen, gisteren 18 kilometer teruggelopen vanaf de basecamp. Vandaag gaan we beginnen aan de trek naar Poon Hill. Dag 7 van de trekking, dag 2 van de Poon Hill track. Vandaag hopen we Poon Hill aan te komen. Net is in de opgang gekeken en nu is het zo'n 3,5 uur lopen naar onze eindbestemming van vandaag. We lopen inmiddels weer in de sneeuw. Dat heeft me wel. Net de Poon Hill trek gedaan, 's ochtends vroeg. Overal zijn mensen. We kunnen toch wel beter het EPC gaan waar we maar met z'n 3 op de top stonden. 6 uur 's ochtends, we zijn in Pokhara. We zijn straks met deze bus naar die berg toe, naar Base Sahar. Half 12, dag 1, we beginnen van Base Sahar. Gisteren van Base Sahar naar Barwandanda gelopen, 17 kilometer. Compleet gesloopt aangekomen, want ze hebben het dorp boven een heuvel gebouwd. Nou, vandaag weer eerst afgedaald en nu zijn we weer aan de wandel. Het is 6:30 's ochtends, de zon is net op. En nu half uur onderweg.
En daar komen we vandaan. De zon is erbij gekomen, wat het lopen toch een stukje vermoeiender maakt. Net even ontbeten. Het duurt altijd wel minimaal een uur voordat je eten krijgt. Dus na 1,5 uur zijn we weer op pad. Het is 3:30 en we zijn aangekomen in Darapani. Dit is de eindstop van dag 2. Namaste! Nice! 7 uur 's ochtends. We gaan er weer tegenaan. Dat is de eerste berg die ik ooit heb gezien van hoger dan 8000 meter. We zijn nu in Chame. Nu gaan we onze derde nacht doorbrengen. En morgen lopen we weer verder. We hebben nu al een stukje door de sneeuw gelopen. En we hebben uitzicht op de Annapurna Zee. Het is 7 uur 's ochtends. We zijn net vertrokken van Chame. We lopen weer in de sneeuw. Een prachtig gebied. Annapurna 2, bijna 8000 meter hoogte, maar net niet. Very cool. We zijn gisteren in een klein dorpje aangekomen. Nadat we vanaf daar omhoog zijn geklommen om dit fantastische uitzicht te hebben. Vandaag trekken we verder naar Manang en daar gaan we weer slapen op dezelfde hoogte, 3700 meter. Annapurna 2, Annapurna 4.
12 uur en we zijn in Manang na 15 kilometer. Eindbestemming van vandaag. Dag 14. Vandaag gaan we weer naar een nieuw hoogtepunt. Vandaag gaan we naar 4200 meter. Wat voor mij een nieuw hoogterecord gaat zijn. Je merkt dat elke stap steeds wat meer energie gaat kosten. De 5400 meter hoge pas waar we overmorgen overheen gaan, heeft maar 50% zuurstof. Vergeleken met de zeeniveau. We zijn vandaag aangekomen in Ledda, 4200 meter hoogte. Morgen doen we 6 kilometer verder, gaan we naar de highcamp. Om vervolgens overmorgen de laatste dag te hebben. Kijk waar we zijn. Vandaag lopen we van Ledda naar highcamp. Van 4200 meter naar 4900 meter. Landslide area. En je moet echt opletten, want er vallen gewoon stenen naar beneden. Torengla Basecamp bereikt. Ongeveer een kwartiertje onderweg. Dat betekent dat we op kwart zijn van de route naar highcamp. Dit is... Ik weet niet of je het kan zien, maar het is behoorlijk steil. Geen hoofdpijn, niks. Alleen je merkt dat je eerder kwijt adem bent. 10 uur 's ochtends en hier is highcamp op bijna 4900 meter hoogte. Zo ziet highcamp eruit. Je kan wel zien dat we omringd zijn door bergen. En als je goed kijkt, ik weet niet of je het kan zien, zie je in de achtergrond Annapurna 4. We komen net van de berg af en we lopen nu weer in de vallei door de Torengla met 116 meter hoogte gehaald. Het was heftig, het was mooi, maar vooral ook super koud en aardig vermoeiend. Dus de GoPro deed het niet vanwege de kou. Ik heb wel wat foto's, dus die laat ik even zien. We zijn nu onderweg naar Muktinad. We pakken daar de jeep en een bus en reizen af naar Pokhara. Als we daar zijn, dan hebben we meer dan 200 kilometer gewandeld in 2 weken. Officieel gehaald, want we zijn bij checkpoint